was het vliegtuigje dan van hem? Want die zag ik in de lucht vliegen. Weet je zeker dat hij ergens in de lucht hangt? Nope, denk het niet. Ik denk dat hij ergens op de grond staat, bij een ander vliegveld of zo. Zullen we? Ik ga zeker een... Goed, waar gaan we heen? Oh, dat is een terreinauto, arcade, boot. Kan ik dat niet zien wat dat ding is? Huis. Energiecentrale. Ah, hier. Denk ik. Is dit hem niet? Waar? Waar ik nu de pointer heb gezet, dat gele ding achter je. Gele ding achter. Ik wil dat. Have a right. Death Wish. Reach Golden Valley Gas. Ja, ik wou net zeggen, doei. Waar ben je? Ik sta nog op de grond. Oh. Dat is balen. Kid, be careful as you get near Fall's End. Cult has control of the whole town. You need to rescue Mary and Jerome and then kick those piggies right in the balls. Dutch out. Zit erin, joh? Yes. Ik zie een silo. Ik ga hem eventjes neerhalen. Hey Shiloh. Please don't. Hoeveel kogels moet erin? Ja, daar is die. Wat ben jij aan het doen? Achter ons zijn enemies. Ik vlieg alvast. Deputy, Ja. you near Golden Valley Gas? Is my truck there? Gotta be. Peggy's wouldn't have made it that far. Kom erin! Zucht. Hoe zou dat komen? Geen idee. Nee, ik weet het ook niet. Ik kijk altijd zo post, man. Wat is hier gebeurd? Jongen, lul. Kantja. Oh, ben je weer op de grond? Ja, maar het is zo dichtbij, dus ga maar. Er komt nog een enemy truck aan. Achter je. Nu niet meer. Shit! They're coming for the truck! Hit the road now! Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. We're getting out of here. Come on, let's go. Deathwish is getting away. Ja, weet ik. Wat is de Deathwish dan? Die is weggereden net. Willen we vliegen? Want? Nee. Is goed, kom. Get in, get in, get in, get in. Let's go, let's Oké. go, let's go, let's go, let's Ik go. ben erin, let's go, ik ben erin. Ik heb alleen een handgun hier in deze stoel. Dat is goed, dan moet je heel goed nikken. Wat moet ik doen? Gewoon erop schieten? Ja, we moeten die retrieven.
Ze mag niet ontploffen. Oh, ja, dan moeten we dus ervoor gaan stoppen. Oh, oh. Nee, hij gaat er vandoor. Oh. Ik ben dood. Serieus? Yep. Ik ben zeker weg. Nee. Ik kom jou redden. Oké. Ik ben dood trouwens. Ik ben al, blijkbaar ga ik gewoon random dood. Ik kan niet blijven liggen. Waar ben je? Klaar voor terugkeer over 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Blijf even op de grond, ik weet niet wat er gebeurt. 2, 1, 0. Oh, druk op enter om terug te keren. Hey, get in. Ik zit achterin. Ik heb wel nog 50 kogels. Ik denk dat we beter een auto kunnen pakken. Ik ga ze proberen zo dicht mogelijk in de buurt. Dan moet jij proberen zoveel mogelijk op de bestuurder te schieten. Dan moet je wel ervoor vliegen, een heel stuk. Oh, sorry. Mis. Ik kan beter een auto pakken. Het moet lukken met de helikopter. Oké. Oh, hij is gecrashed. Ik ga eruit. Ik ook. Hij is dood. Even teabaggen. Ah. Ik rij en jij mag schieten. Hey kid, Oh, the bliss is gonna make you see. come on back to the garage. We'll go after them together. Yeah! Oh, roadkill, roadkill. Oh, niks meer. I killed him and then the road killed him. Oh, lekker dichtbij ook nog. They see me rolling. Die heten. Mooie muziek, joh. Hoi. Hoppa! Hoi, motherfuckers. Oh, the bliss is gonna make you I see you, kid. Ups. Woohoo! There, good. Sorry voor je auto. Get back inside the Death Wish with Merle. Big old cold pal. But if you're gonna run a big old dump, Get in here, Merle. For fuck's sake. road that's Misschien Get in doen here. Hij staat gewoon wat te staan. stringy mustache. Moet hij erin komen? Ja. Oh, haal hem op. Get in here. Misschien moet hij achterin zitten of zo. Kan. Hallo, Merle. Ga eens wat doen nou. Merle. Merle. Hij zit hier wel per se achterin, die mixer. Oké. Ja. Yes, kid. Hell shoot. Waar moeten we heen? Oh, 770 meter die... I knew before everyone else. The seeds were a bunch of What? this fucking cult. I knew it. Before everyone else, the seeds were a bunch of bullshitters. I Bullshit. started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being. Too hard on these gates. Believe that shit? Fuck Only no. choice I had was to prep for what was coming. Only choice I had was to prep for what Zal was ik hem in coming. zijn ballen So schieten? I decked out my place. Doe maar. Stocked up 10 yeet. Oh, dat vond hij niet leuk. Merle is gewond. No shit, Sherlock. On his ball. Oh, Stap jij uit? waar is hij? Hier links. Hij is dood. Nee. Kom maar, jongske, kom maar. Sorry dat ik in je bal heb geschoten. Nu ga maar terug, Trent. Is it ever good to see my wheels? I see you, kid. Only Okay. choice I had
Note for myself, hem niet meer in de kloot Right decked schieten. out my place. Stocked up 10 years worth of food. Fuck yeah! Put together air and water filtrations. I was at it for months. Ready to stick it out. Should have seen the looks people were giving me. Like I was some kind of lunatic. Lunatic. Well, looky who was right. Merle fucking Briggs. Of course, Fuck yeah. pulled the rug out from under me. I lost everything. So here I am, riding with you in the Death Wish. Surprise, shit stains. Holy shit. Smash. Prepared. Oké. You're all Run these bastards down. Je moet al die groene dozen kapot. Over there. Let's hit those bliss tanks. Help me line up my shot, would you? Steady. Steady. I got hundreds and hundreds of bullets for you. Nog één, nog één. Ja. You can forget it. Bam! Bam! Double kill. We moeten terug. Ja. Ben ik bezig. Rustig. Mission mislukt? Wat? Mission area was left. Je reed weg. Oh, ik was er klaar. Nee, we moesten nou alle enemies elimineren. Dat wist ik niet. Ik denk, waar gaat die nu naartoe? Hallo! Let's Daar go! gaan we weer. Let's Oké, kill those bastards! dus. Eerst moeten we die dozen kapot. Oké, Hop. ga ik nu doen. Hop. Let's hit those bliss tanks. Help me line up my shot, would you? Even. Ja, dan hebben we deze hier. Oh, die heb ik gemist. Die heb ik. Die heb ik. Nog 3. Ja, Still see a few. die heb ik. Hup. Hold the Peggy, grab ass and you do En die nog. You Yes. can forget it. En we moeten nu de remaining enemies killen. Oeps. Was jij? Slampy. Oh, Je moet wel het vuur doden, hè? ja. A wild coyote such as yourself can do a whole lot more damage to the cult with it than I can. Say hi to Dutch for me next time you see him, will ya? Yay! Sorry voor je auto, maar we hebben het. Wat er gebeurde? Hoppa. Wat? Ja, vertel maar, vertel maar. Oh. Ik word nog met 3 andere man, ik ga eraan. Is pervasive. It drives us to do unspeakable acts. I know the feelings that drive you. I know Ik vermoord hem wel. intimately. But I can help you, deputy. I can wash away these sins. I can cleanse your soul. It will be Er is difficult nog eentje. and it will be painful, but it will be worth it. My people will come for you. They will bring you to me. Don't fight Wow. Ik heb op is E dit? gedrukt, hè. Ja, it. ik heb op E gedrukt. Oh, ja. Wat is dit? Uit een vuurgeboren legende race checkpoint voor je wagen in lichaam leven als accepteren. Performing a stunt now known as the baptism of fire. Wat is dit? Wat is dit? Get ready. Wat moeten we doen? Dat weet ik gewoon niet. Sean's cornflakes. He's gonna be Go, throwing nou all maar. the blood after you. So keep your head on a swivel. Dutch out. We zijn gemaakt. Oh, Oh. beautiful leap. They've stuck the landing. Waarom staat mijn auto in de fik? Weet ik ook niet. Wat heb jou in de fik? Ja. And they did it.
Miep, miep, miep. That car must feel like an oven. Kom. Rijden, joh. Rijden met die wagen. How long will they be safe in that inferno? I do not get it. Die moet door die dingen rijden. Maar waarom staat er dan een pad naar boven? Ik wil een pad naar boven doen. Checkpoint in time. Mission mislukt, tijdens om. Dat is jammer, joh. Snap hem niet. Nee, gewoon niet. Je moet gewoon racen. Je moet gewoon een ding afgaan. Oké.